tientallen klussen in Pelemaas het afgelopen weekend. Het Oranje Fonds organiseerde NL Doet, de grootste vrijwilligersactie van Nederland. In Kessel werd het zwerfvuil langs de Maas opgeruimd door buurtvereniging De Oude Kern. We hebben vandaag een aantal activiteiten op touw gezet om Kessel wat meer leefbaar te maken. Maar dit jaar hadden we een activiteit om het zwerfvuil langs de Maas op te gaan ruimen. We hebben een activiteit om het kapelletje op te gaan knappen. We wilden het plein hier, we wilden de bloembakken opnieuw gaan aanplanten. En ja goed, dat is gehonoreerd door het Oranje Fonds. En we krijgen daar een tegemoetkoming voor van €400. Waar we het mee moeten doen. We kunnen het financieel natuurlijk niet helemaal mee bedruipen. Maar het is een leuke aanvulling. Wij hebben een ontzettend bloeiende buurtvereniging met een 100-tal leden. En vanuit dat ledenbestand hebben we een aantal vrijwilligers benaderd. En ontzettend spontaan kwamen ze meedoen, mannen en vrouwen en kinderen moet ik zeggen. En we hebben met z'n allen vandaag ontzettend veel werk verzet. Ja. We hebben, ja goed, zoals je hier kunt zien, we hebben de Maas hebben we weer de oevers in ieder geval zuiver gemaakt. En ja goed, andere werkzaamheden zijn ook geweldig goed verlopen. In Baarlo werd vorig jaar begonnen met de aanleg van een beugelbaan. Dit jaar is de klus afgemaakt met het leggen van een afdekzeil over de baan. Ook werden er enkele bankjes bij de baan geplaatst. We hebben er een nieuwe kiezel bovenop gedaan, dat de baan er weer mooi bij komt te liggen voor het komende seizoen. We hebben hier de afgelopen week al een beetje geprobeerd te beugelen, maar het weer moet natuurlijk hier toch wel weer wat beter worden. En nu ligt ze er weer netjes bij, mooi aangehaakt. We hebben nog een nieuwe bank geplaatst hier vandaag. En ja, we waren met een aantal mensen hier en toen begon het helaas te regenen. Anders hadden we hier vanmiddag nog wat doorgebeugeld. En toen zijn we maar hier in de buurt bij iemand thuis een stukje vlaai gaan eten. Waarom is NL Doet belangrijk voor jullie? NL Doet is denk ik toch wel heel belangrijk voor, ja, ik denk voor alle buurten. Maar voor onze buurt natuurlijk speciaal, omdat wij hier onze beugelbaan hebben liggen. Het was ook de bedoeling geweest om vandaag nog hier aan de overkant, daar hebben we een veldkruis staan, dat hebben we vorig jaar verplaatst. Om dat ook nog wat beter aan te gaan kleden. We hebben nu vanmiddag wel een beplantingsplan gemaakt. En dat willen we nu volgende week zaterdag uit gaan voeren. Dus we zitten niet stil. Voor deze buurt uit het Baarlose Soeterbeek krijgt NL Doet van het afgelopen weekend dus nog een vervolg. Foto's van NL Doet van het jaar zijn terug te vinden op onze website www.omroeppnm.nl.